Marga Klaus en ik ben schrijfster. Tenminste, ik schreeuw wel eens een boek. Ik heb er even nog nooit gedacht. Ik dacht, wanneer ben ik eigenlijk begonnen te schreeuwen? Nou, doe ik zo weer schreeuwen aan verhaaltjes. Maar ik ben in 1999 toch serieus met een verhaal begonnen. En dat roen een beetje te klauwen. Dus dat is mijn eerste boek geworden. En dat weer in 2000. Mijn boeken zijn goed verkocht. Ja, ik heb nog een vierde druk van Oksana gekregen en er staat op A-boek's best verkochte. Dus dat is gewoon dat wie een bestseller. Dat is mijn eerste boek. Dat is een wonderlijk verhaal. Ik hier een vlechteling in de klasse op het Friesland College en die, dat vond ik wel een interessante vrouw en ik vroeg gewoon die vrouw, ik wil wel eens een verhaal doen, dat schrijven. Dat liep mij wel mooi. Nou, ze zou komen er eens langs. Maar ze houdt nooit weer op van praten, dus ik had er een hele sneu zitten. En toen zei ik tegen haar, het is vierste volle voor een verhaal. Nou, toen zei ze, dan schrijf je maar een boek. Ik weet net of ik mezelf onderskierde wil. Ik heb altijd het idee gehad van, wat heb ik nog dat te voegen. Maar bij mij werd het gewoon op een gegeven moment urgent. Hè? Er was een vluchteling en in 2000 waren er eigenlijk nog geen boeken van vluchtelingen en ik nog net boeken oer vluchtelingen. Dus doet dat verhaal van die vluchteling eigenlijk mij onrecht waar. Toen zeg ik wel de urgentie. Ik denk van nou heb ik echt iets te voegen. Dit is er eigenlijk nog net en zeker net in het Fries. En mensen moeten gewoon weten dat een vluchteling ik een mens is als u. En daar heb ik een heel soort reacties op handen. Dat mensen zijn van wij fietsen nou op een andere manier bij het AZ2 langs dat we die boek lezen hebben. Nou, ik denk dan heb ik mijn doel bereikt. Ik ben Marga Klaus en ik ben schrijfster. Tenminste, ik schreeuw wel eens een boek. Ik heb er even nog nooit gedacht. Ik dacht, wanneer ben ik eigenlijk begonnen te schreeuwen? Nou, doe ik zo weer schreeuwen aan verhaaltjes. Maar ik ben in 1999 toch serieus met een verhaal begonnen. En dat roen een beetje te klauwen. Dus dat is mijn eerste boek geworden. En dat weer in 2000. Mijn boeken zijn goed verkocht. Ja, ik heb nog een vierde druk van Oksana gekregen en er staat op A-boek's best verkochte. Dus dat is gewoon dat wie een bestseller. Dat is mijn eerste boek. Dat is een wonderlijk verhaal. Ik hier een vlechteling in de klasse op het Friesland College en die, dat vond ik wel een interessante vrouw en ik vroeg gewoon die vrouw, ik wil wel eens een verhaal doen, dat schrijven. Dat liep mij wel mooi. Nou, ze zou komen er eens langs. Maar ze houdt nooit weer op van praten, dus ik had er een hele sneu zitten. En toen zei ik tegen haar, het is vierste volle voor een verhaal. Nou, toen zei ze, dan schrijf je maar een boek. Ik weet net of ik mezelf onderskierde wil. Ik heb altijd het idee gehad van, wat heb ik nog dat te voegen. Maar bij mij werd het gewoon op een gegeven moment urgent. Hè? Er was een vluchteling en in 2000 waren er eigenlijk nog geen boeken van vluchtelingen en ik nog net boeken oer vluchtelingen. Dus doet dat verhaal van die vluchteling eigenlijk mij onrecht waar. Toen zeg ik wel de urgentie. Ik denk van nou heb ik echt iets te voegen. Dit is er eigenlijk nog net en zeker net in het Fries. En mensen moeten gewoon weten dat een vluchteling ik een mens is als u. En daar heb ik een heel soort reacties op handen. Dat mensen zijn van wij fietsen nou op een andere manier bij het AZ2 langs dat we die boek lezen hebben. Nou, ik denk dan heb ik mijn doel bereikt.